Goedemiddag op deze stuurder. Het is jouw vieven. Het is wat tijd voor Dorrit Verdien. Hartstikke mooi. Ik ben Simon van Stijnvoorn, hier een presentator. En dit is dus showgirl Anne Bo. Even een applaus iedereen. Deze Anne Bo, we zijn er juist wat rommelig uitgang, want we zien het met krapel in de tijd. Maar kist ook voor de meesten thuis nog eens even vertellen wat de score momenteel is tussen Bram en Willem, wat de taakstraffen betreft en wie er nou voor zit. Dat ken ik zeker wel. Willem heeft er 6 punten, dat kun je dashen. En Bram heeft al eerst en 2 punten, dus Bram staat voor. Nou. Dat is, dan is dat u de wereld. Hey, nou heb ik dat er een protte vrouwlie eigenlijk steeds meer, of tenminste dat die jongens steeds meer vrouwlies-aanhangers krijgen. Maar die vrouwlie die vreeg je dus al hier op die site. Ik ben als het even, ja, juist even snel in de kist. Ben die jongens ik vrijgezel, maar zeggen ze dat als ze zijn vregen? Ja, ik ben benijd. Maar in ieder geval, ze kunnen dan vreeg je op dit adres. Nou, hey, en hoe zit het met jezelf? Op wie heeft ook een eentje? Ja, nou ja, Bram en Willem is al die leuk en aardig, maar eigenlijk vind ik het voor me leuk. Oh, dat heb ik... Ik denk, we gaan maar even aan de tafel. Simon. Hey, wij gaan aan tafel. Oké. Zo. Doen we dit al even voor? Ja. Van de show. Nou, doch het verdient warp. Mij denkt wij hebben over het warp dienen. Wij hebben iets bij zien. Nou, Goeie man. doeg. Oh je, wat een bak. Die hebben we die vrouw voortstuurt omdat we te gek zijn. Dat een autolampenbaan. Die hebben we zijn eigen lampenbanen lid. Maar we mochten gelukkig je vannacht leven. Nou En ja. die daar was mijn auto wel weer een maatje. Nou, geleden. Nou, wij hebben ook genoeg van die oude man. Ja, Ja, net ik- bezet, want ik heb uw skaartjes van uw skimmeke heb ik daar even op lijn. Oh, bezet. oké. Nou, dat gaat geweldig Ja, dingen. Dan maken we dat daar nou maar gauw heen, hè. Want ik herken me nog van die oude man, zit ik te vertellen. Toe. Kom. Hanneke. Hanneke. Ik ken het Kom je hier net. nou eens een keer, meisje. Ja. Zo, nou, Nou, wat een meisje hier hè? Ja. op naar het avontuur. Maar maar eens luisteren, die Willem en die Bram. Hè, die oors ik verkering? Oh, die Willem en die Bram, die jongens, maar die hele strakke Ja, lieven. Ja, echt, prachtige leven. Ja. Maar ja, dat Kijk, ben dat dat is wat die u. jong. Dat zitten zij nog in ben je nog vel. zuster, zo Ja. geweldig uit. Ja. Mooi ook tijd bij me, hè. Ja, Waar zit er op die tafel trouwens? Och, gut, dat meisje ken ik net. Daar zit Chris. Wat Daar Chris? zit Chris. oh, Chris. Nou, één ding is wis, ik doe het mooi Chris. Het is om. Hey, we zijn weer om aan tafel. Liekens elke dag rust van mij, mijn co-presentator Marco Marie. En ik heb er weer verschrikkelijk volle zin in. Ja, dat is leuk, want dan heeft voor iedereen alleen een fijn glaasje fris in schonk. Ja. Want het is warm waar, joh. Het is best wel mooi. Links van mij Chris Wassenaar. Ik beter bekend als de Reus van Mennescheer. En daarnaast Patricia Peel weer, hè? Ja. Nou, hij direct hoor. Ik wil me toch eerst even over met Chris bemoeien. Chris, ja, even hoe die jongens nog even kwaad. Wat vind je ervan dat die jongens daarin het gaat zetten? Op zich vind ik het terecht. Maar de boel net lopen. Hij is ook vroeg ik wel wat uitvreden? Nou, nooit. Nooit, hè? Nou, ik weet toevallig dat dat net is, Nou, maar... ik heb horen verhaal niet. Maar wat is die Chris eigenlijk? Want ik ken die hele kerel niet. Als je, Chris, ik bedoel, dat is een bekende kop van Menneske. Ik bedoel, Bekende kop, wie kennen hem net bekende van Keertsen? Oh. Nou? Oh. En ik bedoel, wij willen graag die 10.000 euro winnen, dus dan mag ik ons een bekende kop aan tafel. Ja, maar hij dat is gewoon weer mooi. Dat heeft van mij al meer dan genoeg, denk ik. Want dat is al je fanmail van mij. Ik. Van die. Ja, dat denk ik al. Oh, je van die mooie vrouwen. Ben gek op me. Maar toch maar, ging gerust verder. Chris, vertelde ons wat over die cells, wat doet die over de dooi? Nou, net keers meer. De jeugd probeer ik er bij te leren. En ik zet die praatprogramma's, zo wat jongens. Snabbel ik. Maar Nou, dat vervelende keert klieren op tafel en probeer hou ik het beste maar. Dat keert dat interesseert me niet. Maar zo zijn wat een clown die vind ik heb. Hij derkt net een bal maar raadje.
Dan ben ik de grootste zoeg wie er zo is. No? Dus dat keersen, daar ben ik alleen maar... Dat voor ons is veel interessanter. Geen daar eens even op deel. Nou, Pietje Peel, vertel jou dan eens even wat over jezelf. Patricia. Mijn naam is Patricia. Patricia Peel. Ik ben de oudste peeldoenseres van Binnenskiën. Ja, Er ben meer in Binnenskiën. Ja, Zo is het zeggen. nou, ik zit al 24 jaar in het pak. Dan heb ik een mooi peel versliep. Nou, dat zeg ik. Brekkend nice. Nice. Prachtig. Oh, nou, wat zit ze er van? Annebo, tip top. Ik zei ze verder echt helemaal niks van. Mooi net, hoor. Hey. Juster Jong, heen we jouw zak in de studio. Heen we nou even naar Bucky. Ja, En wat bleek, Juster Jong is er bevallen voor een liedje You Know. een liedje jongen. Ja, een liedje jongen. Even van iedereen een applaus. Ja, dat is En prachtig. Nou, je weet we hem de kaartjes in de sturen, maar hè? het wie gezellig, Annebo. Stap Maar, mee. Ik ben hier een show aan het presenteren. We maken verder. Cees Chris, hij staat trouwens haar zaken. Kom, kunnen we daar even een shotje van krijgen? Dan Ik weet ben goeie je exemplaren, nou maar eens even zien. Dat ben je mooi, hè? Nou, dit is dus jouw shock, Master Shen. Dat gaat niet, nee, wel. Dit is dan het ze net Dat is leuk. net. Marco. drama's. Hij heeft versliepen. Maar heren, Oh ja, ho, ja. Ja, ik sorry. kwam hier eigenlijk om een demonstratie te gaan. Een demonstratie. Ja, wacht even, ik zal even die kant op. Oh, Ik stel mij even demonstratie? van mijn mantel om de wand. Dit wil ik nou een spektakel. Ja, Oh. jongens. Ik mooi er nog bij, als hè? Vind je net? Brek het Ja. nice, ben ik weer. Het is goed, brek het nice. Ja, nou, wat is het je? Wat is het je Zo, nou? ziet hij ik heel leuk. Wat Ja, is ik het je kan nou? er hele mooie reden. Laat me eens even zien. Nou, wat hebben we nou weer om een fiets heen? Net een leeuwen. Nee, dit is... Het schijnt dat de politie op zoek is naar het zoeken van wat er bad is op het zoekelongen. Er is iets met gas. Chris, wist je er wat van? Nou, ik heb er wat van jij, maar ja, ik ben het net, nee. Nee, dat wist nooit wat. Dat is heel lang voor, dus ik ben het. Gewoon een grote holle schaal is het. Voor de rest zit er niks Dat in. heb ik niks. Nou, het lijkt mij goed om er maar even nu te gaan om te zien hoe dat dan wordt zit. Ja. Dit is hem, uw eerste Chris Wassenaar van Minneskeer. Hij won de PC in 1997, in 2001 en in 2005. Daarvan werd hij de laatste 2 keer koning. Muzikaal is er ook. Hij zong maar de oren Minneskeerste PC-koningen, Klaas-Anne Terpstra en Cornelis Terpstra, de hitsingle De Draaie Koningen. In 2000 hoewel ze in uw namen. Klaas, Dirk-Jan en Klaas-Anne. Het zoekeloon en Eltsen niet maar roppen. Wij sloegen Eltsen vol als poppen. Die daar wat ik, het weer nog nooit betoond. Op de PC, dat keek ik. Goedemorgen. Goedemorgen Chris. Het is heel mooi dat we dit laatste stukje chocoladgas je het uitzicht kennen. Dit heilige gas was toch dus heel goed kenst. Het is spietig dat op 1 april de meesten tochten dat er een grap aan de hand was en dat het gas officieel dus net uitzicht worden zou. Maar gelukkig binnen Jim degenen die de zaak wel serieus oppakt hebben. En wel nadrukkelijk witte litten hebben dus van hier hebben wij belang bij. Daarom zijn wij er hartstikke blij mee dat het gas net verlengd wordt en dat je degene bent die het gas maar naar huis dan neemt en dat het een goed plakje mooi krijgt in die tuin. Ik ben er hartstikke blij mee. Hierbij het echtheidscertificaat. Hartstikke bedankt, ik ben er tegen wie mooi. De vrije koningen, de vrije koningen, de vrije koningen van de PC. Wij komen binnen het weer, daar staat de man ook weer. De vrije koningen. Wat is dit? Dit is nou harde grond. Voor de vrije koningen van de PC. Ja, dat is mooi. De gemeente Frensjaardiel jouwt een belending uit om mensen die het hadden vertellen kunnen bij het oude PC-gas bloemen is.
Het krektingsje de gas is te droeg en ze willen het pc-gas van Flinier er weer inlezen. Leeg. Kun je zo de letter keerts op het gas van de pc, wat we hier hingebracht hebben. En dan kun je de koning weer. En dan zet je de fjouwe woorden op en dan komen alle mensen neer hinnen. Is dat wel goed? Maar is toch heel goed in bed zijn met de bal. Hey. Ja, meisken. Meisken, we zijn weer om in uitsturing. Nou, hele seance mooi die Chris. Hij is nou trouwens ook even naar huis te brengen, want het zijn is geen fel. Maar Patricia, je mooi hoe echt doen. Laat maar eens even wat zien. Ja, nou ja, zeker. Ik vind, je moet wel even mij applaudisseren. Ja, ik moet er nog bij als hè? Vind je net? Ja, vroeger. Maar mag ik even wat zeggen? Nee, wacht even, wacht. Nou, oké. Vroeger hier ik maatje, ik wil eerst even wat zeggen. Vroeger ik maatje 34 krap om 40 kilo. Maar ja, toen ik tol weer. Nou ja, de knap wie mooier als de bloem, laat ik maar zeggen. Ja, maar ja. Zo had ik dan eens even om een peer gang, nou dat ik een bandje gewoon hier al bepoeien, want het leeuw ging alles wat hing in. Ging ik eens even om die peer vleeg me alles in het gezicht, 2 blauwe ogen. Maar, Dan ben ik mooi nablosseerd. Ja, nou ja, toen ben ik heen bij de plastische chirurg. Wij nou, staan een keer bij welke plastische chirurg ben jij staan? Schumacher? Ja. Toen er nog stage in er weer, wat is dit? Het shirt er net uit je, mens. Nou, ik zal even wat draaien. Ik zeg even naar de redactie. Nou, Kan ik me nog een beetje opwarmen? Want ik heb zo'n lijst van mijn hamstringsblessures. Hartstringsblessures? Nou, jongens, ik heb even een... Oh, dat is een mooie pil. Waar komt dat ding voort? Een huistuin- en keukenpjaaltje mooi om vanzelf. Want ja, dit maakt net te professioneel. Ik zal even wat snel in. Ja, laat maar eens wat zien. Ik denk aan de man daar. Ik wil op zitten te wachten. Oh, Patrice! Oh! In een rij, hè? Ho. Wat doe je dan ik op jouw leeftijd te peel? Jongens, dit gaat helemaal, dit gaat verkeerd. De camera moet even op mij, jongens. Dit kan net in beeld. Dit moet helemaal los, jongens. The show must go on. Security. Die man moet uit dat gat komen. Security, helle die man uit dat gat. The show must go on. Dat oud vel in de tribune, fut maar het stuk. First quarant. Jongen. Nou, hartstikke mooi. Dat is daarin, joh. Ja, want meestal het is natuurlijk weer tijd voor de taakstraf. De jongens die staan weer achter het stek. En jongens... Wat jij je? Oren en jellen zonder woord. Wat is het, jongens? Wat verdikke? Wat is dit nou, hè? Wat verdikke? Wat ben ik al heen? Mooi zit ook die sector even hier. Al de verschoren. Ollie en fanmail, zie je hem dat? Hey, sorry, OJ. Jongens, even centraal. Jongens, hoe is dat met hem? Ben je hem nog vrijgezel of hoe zit het jongens? Ja. Ik ben zeker nog vrij gezellig. En wist je hem dat je hem zo vol vrouwelijke fans hier? Nee, maar dat vind ik wel bruut. Als het voor u is, dan is het geweldig weer. Just die jongens hier me in het hak. Die hebben we al vrouwen Gil en Krijs. En dat vonden we wakker mooi natuurlijk. Dat ze u zo stiepje in deze moeilijke tijd. Dat doet iets goed. Kan ik me voorstellen. Hey, ja, ik weet het. Ja, wat zit je hem... Je bent net zo goed met mama koor. Hij hem vannacht een middernacht hoe het wat is het je? Nou, wat was dat? Hij opsluiten zetten met zand de hele tijd. En dan skieten en oren dingen. Hoor op. Zo 5 minuten maar de jongen aan de bar is leuk. Maar Strafcontrole. Het jouwt ik niks. De taakstrafcontrole. Ja, goed zo aan de boom. Ren maar even om Jelle heen. Dan komen we er even mooi op. Hey, alsjeblieft. O.J. Jensma. Geef maar even nog die kant staan. Keurig. O.J. Jensma, vertel eens op. Wat heb je jong op het menu staan? Ik ben helemaal net niet en ik ben er ook nooit mee bezig. Juist, daar ging nu volgens mij een Hensie. Nou, die laat er nou al op het podium. Ik weet niet waar het eruit komt, maar het is hier van de taakstraf. Waar gaan we heen? Nou, de heren proberen me te beïnvloeden met pizza's. Maar dat zou hun net lukken. Ik vind zeker wat agressief. Absoluut. En dat maakt er jongen maar eens even uit. Ze maakt maar 4 keer 20 seconden zie je maar qua boksen.
Ik wens je een groot succes. En dit is mijn oordeel. Nou jongens, dat is duidelijk. Ik zou zeggen, uitsmeten ze, pak ze bij de kraag en neem ze mooi naar de boksring. Kun ze even omklooien. Kim, Marco en ik het even door de family. Even wat van die brieven, man. Zet ook de microfoon even. Ja, keurig. Die man heeft dan even de tijd om hen om te klooien, maar dat maakt wel wat professioneel en we toch hier natuurlijk weer een persoonlijke bescherming. Hè? Ja. Maar wat voor brieven hebben we hier al bij de hand? Het bin oliebrieven. Het ben ik al lief, de machine hier, de lippenstift en Bram! Maar ik meen dat die man wat mag hun persoonlijke geaardheid in de knoei zit. Ik meen dat die man hier op dit programma uit de kost komt. Nicole Adema stukje uit Nicole, dat is trouwens wel een mooi wat heeft zo'n heerlijke bulg. Als het vrijkomt ben ik er voor die. Maar zij had al verkering met Jan. Dat maakt het niks. Nee, daar praten we niet over. Maar ben de man er klaar voor, Simon? We gaan erin. De eerste ronde. De eerste ronde. Hey Chris, de hond zien bedwang. De hond zien bedwang. Kom hè jongens. Ja, Kim. Ja, we laten even een pauze in. Jongens, ja Chris, hou eens u even zitten, even bijpraten. Jongens, ja, verzwaar niet maar. Hier maar even die kop. Hey, hoe viel het? Ga geweldig, ik pak hem. Dat moest ons net, want van de punten Die dat was net zo cameraman goed. die maakt mooi. Camera, we gaan even naar Willem toe. Hey Willem, dat is eerst achter me aan de punt, maar dan was een pak in, want dat was een helft naar beneden. Hij ging niet zo deel als een witte kranten, dus pak hem, hè? Dat heb je zoen. Nou jongens, tweede ronde. De tweede ronde. De tweede. Ho maar. Ja, hey, ho. Ik weet net waar dit programma heen gaat, maar dit is boksen van helemaal niks, jongens. Je hebt hier volle beter een jurk onloeken kennen in plaats van deze stoere boksers. Want je hem slaan als stel harde wieven. Je hebt hier beter in Grut Hermanen zitten kennen, je Grut. Ho, wat gebeurt hier? Hey, ho. Jij moet die camera, wat hebben we hier van hectiek? Ja, kom jou hier eens even. Verzwaar je die jongens even. Want deze jongen, mijn co-presentator, wat maak ik nou mooi? Wat maak ik nou mooi met mijn co-presentator? Het is net Annabo. Ik zal wel even de... We komen hier dood even om de jongens, even met Chris. Marco. Ze hebben het lacht niet even. Marco. Oh jongen, hij is Ben bewust. je nog helemaal heel? Zal ik zo maar even Jongens. de punten, Jan? Had je maar even weten dat je Marco bewusteloos sloegen, hè? Ik weet dat... Ja, kool ze maar even hoor. Annabo. Hield het ik van de punten dat ze Marco een map jong, hè? Hoe is dit? Nou ja, ik heb het idee, de show must go on. Ja? En ik krijgt er weer al een puntje aanval nog van Juste, dus die mag ik eerst even omzetten staan. En nou zal ik nog een punt voor Bram, Jan, inderdaad. Maar ik jou nog een punt om Willem. En ja, Willem erin 10, hè? Willem erin 10. Ja, keurig. Willem erin 10. En nou, Willem in het begin echt heel goed. Hier Bram gelijk al knock-out slaan. Dus daar meer punten voor. Willem staat voor. Nou, Annabo. Ja, de jongens hebben nou gewoon hengers, dat is duidelijk. Ja. Maar wij baseren zo dat op. Kist dat nog eens even voor het publiek thuis. Wij hebben een jongen. Wat heeft u verstaan van boksen? Nou ja, ik heb een jongen van hoe woest en hoe vol hun best hun verdienen. En ik zeg dat Willem gelijk Bram in het begin al knock-out sloeg. Ja. Bij de eerste ronde. En daarna gebeurde echt heel vol in de weg. Ja. Maar toch, ik vond Willem toch wat meer zijn best en je ziet wat meer zwit op zijn hollen. Ja. Is nou precies. Dus ja, de heknes jongen. En nou hun spierpan natuurlijk, dat wel heel goed ging. Nou, het komt dus net samen uit de loft van, deze puntentelling. Bram en Willem. Deze vrouw, kon je hem die? Ja, wij zijn de grootste fans. Yes! Wij zijn de grootste fans van deze jongens. Nou, wat een spektakel. Chris Wassenaar. Ik weet niet hoe het komt, maar... Ik zie dat net. Kun wij er net nog? Ja, heel goed.
Ik weet het net. Chris, hoe denk je het erover? Had zeker nog een ronde, hè? Wat een fjouwer in en dan... Dan ontdij de eer om ze maar rustig naar het gat te brengen. De heeft de security als backup. Maar ik zit het wel goed komen. Nou, ik ben benieuwd wat het wordt, jong. Annabo. Maar die fralie erbij. Ja. Dat weet ik net, ja? Nee, maar die hartje, dat klapt ik als een wilde. Huh? Ja. Ja. Maar wij horen straks ook even. Er zit een heel mooi, zit het wettermeester net. Er zit een heel mooi omroep Friesland trailer. Daar kennen wij ook wel in. Nog heden. Daar loopt er nog. Oh. Hey, komt dit nou goed? Annabo? Is het wel komt dit nou goed? Zullen wij morgen nog? Ik weet het niet, ja. Ik ben er nou even over. Jongens. Ik hoor ze van die mooie Marco, dan list me nou net zitten, hè? Dan list me nou net zitten, hè? En want we maken vreselijke mooie ogen. Hoe dat ik kom? Nee. Nu. Nou, Kom, ja, hoe dat ik kom? Hoe gek in? Ik weet niet hoe dat komt. Hij doet het echt. Hij doet het. Ja, hij doet het echt. Morgen. Oh, verschrikkelijk. Morgen hebben wij... Pop van me. Of net een co-presentator, hoe dan ik. Ja, ik ben denk het aan de boven en ik aan de straat opmaten om een naai te zien, want ik weet niet hoe dit komt. Komt altijd goed. Hoe dit komt. Hij hoort een prachtige mooie uitzending gewoon. Ik denk dat Bram en Wil en Drik mooi voorstellen met die vrouw. Ja. En morgen stip jou 5 ben je als meest en ik weer welkom op deze stuur. En dan wil ik alleen nog maar zeggen, denk om jezelf en aan oren.